Wil het de watertankje dan leeg? Oh, dat hoop ik net. Die mag het al erg wat leren, jongens. We gaan naar Stockholm City. Dus Ja. 1, 2, 3,5. Oh, ben ik saai, jong. Komt het eraan? Ja. Daar is hij. Vikingshop. Dat is wel heel veel bereid met broeken, ken je? Ja. Die is Jokkel Grut. Wow. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Wie maakt je us kleer van vertrek? We hadden tenten verwaaien hele juiste middag. We zullen ook nog even alles lozen, even het vuil wetter lozen. En even een wettertank, want dat weer op hè, van de morgen. Dus hebben we heel mooi rooid. We hebben alles inpakt en wij zullen op naar de stad Stockholm. Misschien dat we daar in de buurt ergens een plakje vinden kunnen. Nou, dat is. Die rennen we op. En hoop je dat we daar ergens een plakje in de buurt vinden kunnen of dat we maar de trein kennen. Dus ik zou zeggen via het abonneren en te liken. En wie nemen je mij naar Stockholm? Hoogst het. Ik even, kom Sjaki. Hoi. En hier kunnen we dus onze wetter lozen. Waar we bij het kraantje broekt hebben. En wie kun je de wc lozen? We broeken de wc alleen nog we echt, nou ja, nodig pisje maar in de nacht of wat ik maar voor de rest gewoon naar het toiletgebouw. Maar voor de mensen is het wel handig dat het wel in een camperkin. Nou, wij zijn aan de beurt. Hallo. Hallo. Ja, zitten we er wat goed boven? Ja. We zullen even een wetter tanken. Moest je aansluiten met die hoor? Wat was? Wat was? Die hoor ik nog leeg. Ja. Oh, best. Direct achter de bollen. Die is... Op de voorkant zit het kraantje. Oh. Ja, dat denk je. Beetje verder. Oh ja, kijk mooi. Ja. Oh, dit is het wetter van kraantje bij de wc-tank. Weet ik niet. Denk ik al. Emptying and cleaning station for chemical toilets. Ja. Oh ja, misschien welke het Was is. het met leeg of net? Hey, zit lekker leegje. Oh, nou dan doen we dat. Die. Shit, is die. Hier. En ook de startank. Heden hitskes. Niks hoor. Wil het de watertankje dan leeg? Oh, dat hoop ik net. Dat weet ik niet. Ik weet het, het ziet er wel heel skin uit. Dat horen we er weer bruin. Kom maar tegen. Die mag het al erg wat leren, jongens. Even zien. Ja, ik denk dat het gewoon skin wetter is, maar... En dan? Is je fjouwer? Maar het is... Nee, dat is de oren. Die hebben we hè, die kant. Dat had ik die in. 4, Start. 6, start. Nou, ik ben benieuwd. Oké, nou, die doet zijn ding nog. En dan zullen we even weg. Jo. Nou, is waar het stil te vol is. Hallo, Yveske. Tillen, kom. Tjus, wc'tje zit jullie? Die maken het er even skin. Zo, hier is weer kleer. Ja, droeg. Droeg, skin, fris, fruitig. Veld. Wat is het van het blauwe spulje van het Games of God? Vergen na. Zo, dat er weer in. Nou, ben je nou. Lekker leuk. En als je van 4 het wetter is. Hoe gaat het je? Gaan we in de kleur? Ja. Super. Nou, de zaak is inmiddels alweer naar het voetbalveld te vleen. Die wordt nog even voetbal. Hier zijn kinderen gekrekt even. Als je ook een mij krijgt. Je ziet wat denk ik wat het er nou nog even van nemen. Die auto die zal even een receptie aan mij de sleutel en de kaartjes en dat soort dingen. Waar is het? Oh, daar in het oranje. Ik zag hem een voetbalpakje met Joertje in oranje klimmen. Zaken, we gaan. Op naar Stockholm. Oei, hast. Ja, wij zullen te rieden. Zullen we de nog langer rieden, haar zaken? Wat denkst u? Ik denk draaien een hele uur ongeveer. Zullen wij met trouwens een intypen? Rusje. Ongeveer, zei ik, hè? Ja, schoentje maar uit. Het zit lekker. Zet ik je maar even vast. Ik wil dat het liefst van. Gaan we. Ja. En het is maar 2 uur en zo'n minuten. Dus dat is even een meevallen. Mama! Hildo had heel de gek met me, jongens. Roept heel de mama. Hoe heet ik? Hoe? Mem toch? Tini? Nou, ik heet nou Tini. Nou, welkom bij de Tini-vlog. Nou jongens, we binnen in Stockholm.
Het rijnt echt super bot. Maar nou ja, dat maakt er niks uit. Wat nou valt, valt aan net. We zullen op zoek naar uw camperplakje wat we gereserveerd hebben. 141 maar waar, hè? Ja. Railzijde. Nou, Jackie Lee, die lijkt lekker te koersen nog. Trek voorbij de beeld. Hier. Ja, 141. Oh. Nou jongens, het rijnt wat, maar we zijn klaar voor. We zijn er op Tarret, we gaan paraplatsen, we gaan een treinkapje en zaken op een rijjasje. Doe camper onze. Wij zullen op naar het treinstation Zakertroute, hè? Hoe lang maar we rennen? 30 minuutjes, nou dat lukt wel. En dan maar wat 10 minuutjes in de trein of tram. Zij hebben hier straks de wilgs maken wel en we maken niet heel groot. Gaan ze hem op erin staan? Ja, hè? Ja. Ja. Volgens mij wel. Oké. En daar is het treinstation, jongens. Of metro. Wat soort werk? Een metro of een trein? Ik heb nog nooit in metro zitten. De metro is super leuk. Dat is wel leuk, hè? Nou, we zitten hier. Was die moed op haar? Ja, goed zo. Oké, waar maar we heen, jongens? Oh, leuk, jongens. Het is wel een trein dus, hè? Ja. Misschien komen we nog in de metro, waar weet ik. Zult er waar uitzien? Denk ik wel. Nee, valt dat toch? Oh shit, ik ben ook een leuke trein van nu. Ik denk het denk wel. En we gaan naar Stockholm City. Dus Ja. 1, 2, 3 haltes. Oh, ben ik saai, jong. Krijg wat. Komt het eraan? Ja. Daar is hij. Maar het is heel veel lawaai. Linje 43, mot Märsta, avgår från spår 7. Ja, maar we het park op. Linje 43, mot Ja. Tillen. Kom zaken. Hoppatee. Binnen de... Ja, komt u maar. Wie maar doen? Liefste, wie kan mij de heulen. Met die machine. Super lange. Ik heb echt volle stijger. Die Wat dan? Oh, lift een stikken, dat heet maar de... Spannend. Wow, we zijn er. Dit is weer echt lang, hè? Nou, hoe lang hebben we hier Dat zitten? jeep zit wel naar groen dus, hè? Hoe lang hebben we zitten? En wie win ik al in de lift west? Nou, en op heitenwiel erachter. Zak in het hek. Hey jullie. Hey Wiepke. Wie is ook op een grote roltrap? Oh, goed zo man. Hij dacht, nee, dit in de wheelie. In een wheelie. Ja. Nou, nu komen we naar Boet, denk ik. Hoeveel zitten we dan wel net onder de groen, joh? Alle macht. Eerst een lift, 12 verdiepingen. Toen die hele lange roltrap en nu nog deze. We hebben dan nou eindelijk op de beginnende groen. Ik denk het echt. Nee? Ik hoop het al. Ja, ik denk het. Ja, ik zag iets van Boet. Ja, is je auto's. Ja jongens, dat gaat hellen. We binnen er. Met Max en Cindy. Kuku, we binnen er. Wat zijn die wat? Wat zijn die? Ja, we gaan eigenlijk wat eerst een stukje rennen, hè? Hoe is wat ieder? We hadden even opzocht. Hoeveel ziet men onder de groen? 40. 40 meter onder de groen. Wow. Echt jip. Dat zit er lekker in. Nou, En dan hier midden in het centrum, zomaar een mooi parkje, jongens. Met leuke zitjes en al je grieën. Dan weer ik wetteril dan, hè? Zo even een beetje. Ja, maar dit is een shit. Nog maar steen in de binnenwijn. Pap hem niet halen een beetje. Is visjes ik shit? Dit is een soort. Nou, kom, we gaan verder, ja. Doei, Wilhelm. Nou, Wilhelm, juist wel? Ja, hier. dit is een eland. Eland, ja, dat is dit Zweden echt bekend, hè, de elanden. Veel shit? Is dat Hoe doen we dat? Ja, dat is je. 24 kroon. Zo'n heel euro, zo'n euro. Oh, dat is ook cute. Zullen we dit doen voor op het dashboard? Ja. Ja? Die? Ja. Nou, die maken die moet op het dashboard Ja. zetten. Nee, dezelfde soort prularie. Voor de kerst. Allemachtig. Deze keer ik net. Ja? Deze keer kijk net. Nee, ik net. Die kennen we wel. Hey, Die heb ik verkocht. 3 x 3 is 6. ja.
Wij hebben een kwarte stap. We zijn een bakje koffie gedaan en wat lekkers. En zaken, wat hier niet maar leren krijgen. Je mocht wat uitzieken, hè? Dat is even zien. Is dit lijstje? Wat hier toe kregen heel nou? Heel vol. Let eens even zien, wat hebben we hier alleen? Oh, daar hier. Ja, draaien. Die, ja, draaien. Die en mijn babytjes. En wat die zaken? Die Ja. en die. Skateboards en een durfje. Zullen we ze even niet in de rug houden? Super cool. Zullen we hem die helpen? Welkom, staat hij bij de baby? Ja. Wat is dat? Een pandje, mijn lepeltje? Oh, even niet aan. Wat is er, jongen? Wat is toe? Toch eens even een trucje. Misschien lukt het net steeds. Hatsé. Even drinken, een beetje malken drinken. Wat kan je nog meer? Goed? Lekker, lekker. Raar. Wow. En jump. Hup. Oh, ik leer een beetje voor. Ik zag Zeg het, ja. Tje, dit ben nog eens mooie uitzichten. Oude gebouwen, wetter, bergen en een tour. Mooie zaken. Viking shop. Oeh, leuk. Ja. Hey, wat gelukkig interessant. Dat heeft wel heel veel bereid met broeken, ja. Stuk in op jullie? Zie je al je skildenzaken? Viking skilden. Dit is vet. Zie je switches en zwaarden bedoel ik? Baby, Ja, leven. baby, shirt. Ja, hoor het, dan kun je drinken. Eland. Meneer de Eland. Niet de super en niet Ja, kijk. Hij gewoon kleine seconden aan, hè. Viking. Ja, daarachter zien we een paar masten. Het is wat 4 voet, maar morgen zijn we even naar daar ergens in die hoeken zien. Daar is een Vikingmuseum en nog een heel oud schip, hè. Dus dan zijn we morgen even in die hoeken daar zien. Maar we zijn nou eerst eens een beetje wetter struinen. En zaken zijn een beetje wetter natuurlijk. Dat is een grote boot heel dauw. Die is jokel groot. Wow. Vikingbar. Nou, zullen we eens even zien. Het ziet er wel heel cool uit, jongens. Oh, wow. Hey, son. Hello. Hello, guys. Hello. Have we got reservations? No, we You're going to don't. need to leave the trolley up here. I do not have space for it down here. Helaas weer geen plak om te eten, maar we kunnen wel even een drankje doen. Dus we hadden daar een mooi plakje. Maar dit ziet er echt super mooi uit. Het is echt heel te gek. Hallo. Nou, tjoh. Tjoeg. Shirt, dit doe ik altijd. Zaak citroentje, die eet echt kilo. Dat is een kolenbeker. Wauw, eerst klotjes. Nou, er weer dus voor jou geen plak om te eten, maar we gaan reserveren van morgen. Dus morgen weer lekker eten. We doen nou even een drankje. Wij hebben echt een schitterende dag gewoon hier in Stockholm, Zweden. Het weer te gek. En wij zullen nog even wat eten inderdaad. En dan gaan we weer om naar de camper. Ik zou zeggen, voest nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwe toenk omheen. En via net de chillen te downloaden van die tablet als telefoon. Om te naaien.